ons samen met jullie vrouwen samenwerken te werken. Vooral met die ingekeerde vrouwen, dat is gelegd. En dat is al heel veel van die veerkraamvrouwen, dat is deel van die AKP-groep. En dan van die Amerikaanse vrouwen, dat is ook deel van die AKP-groep. Ik heb nog niet deel van die AKP-groep, maar ik vertrouw hier dat jullie daar samen heel graag van leren. Dit is my spesiale voorreg om hier so te wees. Yeah.